De natuurfilmers zijn vandaag als eerste op pad. Vlak voor zonsopgang zijn ze vertrokken om ganzen te filmen. Die slapen op het water en trekken nu naar de weilanden om te eten. Even aanpakken. Ja, kun je het uit zo kunnen geven? Ja. Kijk, toch is dat mooi. Dan blijf ik even liggen misschien, dat is het beste. Daar gaat het, zo. Daarachter nog een hele grote groep. Ja, nog meer, kijk. Zoveel ganzen bij elkaar, dat is voor één vogel wel heel verleidelijk. Zeearend. Ja. Ja, ik zag hem, ja. Zo. Jeetje. Prachtig. Met de ganzen allemaal wel omhoog gaan, die reageren al een beetje. Ja. Ja, magisch hoor. Zo, dat is een mooie treffer. Al 30 jaar telt Sjoerd elke winter de vogels van het Sneekermeer. Het voorjaar is bijzonder. De eerste broedvogels arriveren uit het zuiden. Zo'n mooi gezicht. Ja. En de laatste wintergasten maken zich op voor hun reis naar het noorden. 1 smint. Ja, Ja. de eerste in dit telgebied. Eerste, Ja. hoppakee. Dus De smint overwintert in Nederland. hier had je voorheen aantallen sminten, vooral van soms van 10.000, 15.000. Zo. Maar die aantallen zie je eigenlijk niet meer. En hoe komt dat dan, weten ze dat? Ja, misschien andere, dat ze meer in het noorden toch wel blijven. Dat ze minder zuidelijk wegtrekken. Dat de trekroutes dan een beetje verlegd zijn. Ja. Dat het allemaal warmer wordt. Ja, zou er best mee te maken kunnen hebben. Ja. Kijk die reiger daar. Die reiger aan het doen, joh. Hij vliegt constant naar het midden en dan... dat heb ik nog nooit gezien. Jij wel? Ja, wel, maar dat zie je niet veel. Nee. Nee, hè? Misschien dat er toch een vis zit Ja. of zo, dat je wat ziet drijven. Gruto's, stuppenpad. Oh, ik zie er een paar tussen staan. Echt verspreid. Ja. Maar de gruto's die vallen niet op, hè? Die zitten wat tussen Nee, er die zit er eenden in. overal tussen verstopt. Ja. Ja, dat zijn ideale gebieden hè, voor de watervogels. Een beetje pluisdruis en niet te veel water erop. Ja, dit is prachtig. Ja, een gepiel van de smint. Dat is eigenlijk wel bijzonder, toch? Dan heb je de grutto en de smint bij elkaar zitten. De winter Ja. en de zomer. Ja, winter ja, bij elkaar. Ja. En voor de gruto's dan om op te vetten hè, naar de lange reis. En de smint eigenlijk ook, maar dan voor de lange reis. Ja, voor de lange reis, ja. Ja, dus dit is het enige moment eigenlijk dat je dit zo kunt aantreffen.